Allemaal. Eindelijk is mijn droom uitgekomen. Eindelijk heb ik een cult kunnen bouwen. Het zijn Satan aanbidders. Ik heb deze add-on gevonden via een YouTube filmpje die geüpload werd door... ik weet niet meer hoe het heet, maar ik zal de pagina in de comment sectie zetten waar je kunt downloaden. En voor de rest moet je even op Google zoeken naar Satan mods. Dan kan je alle artikelen vinden die ik ook gevonden heb. Maar het is zo'n lijst. Ik ben half al vergeten waar ik geweest ben. Ik ben daarbij. Dus. Voordat ik jullie ga voorstellen aan de leden, zal ik jullie even uitleggen wie het zijn. Het zijn allemaal zusters van elkaar, 5 stuks. Ik heb weer Sims van mij gemisbruikt ervoor. Ze zijn een beetje veranderd, dus ik ga jullie voorstellen aan de leden. Dit is het... huis wat ik van de galerij gedownload heb. Dat is het... De Cult Dirty Secret heet dat. Ik heb die naam niet gegeven, zo heet die. Ik zal wel even de dingen doen. Cult Headquarters. Zeer zeker. En mijn water en stroom dingetje heb ik nodig. Natuurlijke bron. En... Waar staat die? Die tegel waar het rook uitkomt. Hey. Hij staat er niet bij. Natuurlijke bron. Natuurlijk licht is het niet. Oh, hier, geometrisch. Ah, ja. Zo. En wat zegt het huis? We hebben 2 slaapkamers en 2 badkamers. Ja, dat klopt. Zo. De vrouw in het rood is de leider. Dat is Charlotte. We gaan even live. Als je denkt, dat hebben ze rare stemmetjes. Het is ook een add-on. Ze zijn allemaal demonen. Dat kan ik hier laten zien. Hier, een demon. Is ook een add-on. Ja, is goed. Het is een geheime orde. Dus niet zomaar iemand kan men betreden. Binnen, althans lid worden, laat ik het zo zeggen. Deze eerste aflevering is even een beetje wennen, want ik heb die mod zelf net gedownload. En eigenlijk opties. We hebben geen opties. Oh, hier. Oké. Dus ik kan hier mijn leden een rank geven. Cool mod. Kijk. Explain. Dames, even uw aandacht alstublieft. Dit zijn de regels. Willen jullie twee luisteren?
Oh, je haar klitst een beetje. Nee, ik heb altijd al iets willen hebben van een cult add-on pack. Maar dat is er nog steeds niet, dus ik naast gelukkig die mod hier al. Ja, ze is vampier, sorry. Cult mod. Plumpology. Accept recruited member. Oh, iemand zei dat ik had ze uitgenodigd om lid te worden. En daar is de laatste. Ze hebben nu geluisterd wat de regels zijn, dus nu worden ze uitgenodigd. Je kan ze rangen omhoog gooien, je kan ze laten degraderen, je kan ze eruit kicken. Het is alleen maar fitness, ja, oké. Okay. Zoals ik al in meerdere films zeg, ik misbruik altijd mijn eigen simmetjes, ik maak zelden een nieuwe aan. Ja, die is ook blij dat ze erbij is. Zijn ze ook blij dat ze erbij is? Oh, mijn vampierenergie is een beetje... Oh ja, ze heeft de hele tijd in de zon gestaan, dus waar ook. Ze heeft nog geen punt in vampierenkracht. Dus ze kan niet tegen de zon. Attempt a cult initiation ceremony. Interact with the cult members. Get accepted into a cult. Dat is ook al gebeurd bij je. Oké. Okay. Ja, dat is een nieuwe dingetje wat je kan kiezen. Die followed follower. Ja, oké. Okay. Maar dat soort dingen dat doe ik buiten de camera. Want dan moet ik met iedereen steeds babbelen en blablabla doen. Het is ook zo, dit zijn de leiders, zij hebben een ander programma. Je moet 30 sims in je cult hebben, die klik ik oké, want ik ga niet, want ik ga maar tot 5, dus dat is ook gedaan. Dan heeft ze die aspiratie nog gedaan, want dan focus die gasten uitnodigen en een cult starten. De leider worden van de guild, dat kan je allemaal doen bij haar, want zij is de leider. Ik heb toch mijn sim geselecteerd, ben ik daar gek? Settings. Oh ja, hier. Ik zet een cult leader. Dat had ik al gedaan, dus. Hoe kan ik jou? Mentor.blog. Het is met Scientology en. Plumpy. Scientology bedoel ik. Recite Creed. En je kan zien dat het allemaal zusters zijn hier in het...
Ja, onze moeder is onbekend. Een vampier is al gaaf voor bij zee. Nou, Kate Hates, dat is een originele sim van me, die een LP gespeeld heeft met die naam. Samen met Jennifer. Dus is mee. Ik zal zo'n kapje dragen, weet ik niet wie die is namelijk. Jennifer heet. Dat zijn zijn zusters, ze waren al zusters van elkaar. Oh, ik heb ze nog geen vampier gemaakt. Even terug met die en voor jou geldt hetzelfde. Ja, dat is een probleem als je in een stad zit waar al je familie zit, dan krijg je dat. MC Command, Commandos, Occult, Vampier. Oké, okay. Ja, zeg maar hetzelfde. Vampier. Oh, ik kan het selecteren. Vampier, daar is zo. Ja, dat is nog geen vampier, oké. Okay. Je kan het namelijk zien, een vampier heeft als plumbo een vleermuis. Dat zei het nog niet, dus ik weet dat zij nog geen... Oh, nee. Syncommando. Vampier. Je moet wel de packs geïnstalleerd hebben, hè. Vampier, aliens, etcetera, blablabla. Anders lukt het niet. Jij bent. En je kan het. En dit is een tekentje dat ze vampier zijn. Dus meestal check ik dat. Ja, zij is de leider. Ik weet niet waarom zij een rond dingetje erbij heeft. Oh, omdat ze. Oh ja, ik moet er heel eventjes laten modderen. We moeten naar boven. Waar is een bit? Ja, ik heb het huis niet eens. Oh, kan je hier niet hibernaten? Dan moeten we even een kist kopen voor je. Dat valt onder bed. Helemaal beneden. Daar. Waar zullen we die neerzetten? Is er een kelder? Er is geen kelder. Maar twee etages, oké. Okay. Het is wel heel erg klein. Oh, ik heb het buiten. Oh, nee, was ik aan jou? Nee, sowieso. Ja, ik weet, ik moet voor objects kunnen aanzetten. Dan kan ik hem overal plaatsen. Maar ik kreeg net al een melding dat ik het huis neerzette dat een move objects aan stond. Dus waarschijnlijk. Oh, wacht even. Laten we het bed even. Het bed, kom maar. De kist even. Nou ja, het is een bed van. We hebben geen kinderen. Oh, maar dat was niet de bedoeling. Dan doen we even. Zo. Winterslaap. Dan komt er allemaal van het paarse rookkatekist. En dan wordt dat sneller aangevuld namelijk. Als dat ze normaal gaat slapen. Want die kan nou nemen de behoeftes niet af ook. Dat is een voordeel. Je ziet, maar het gaat heel langzaam.
En dan als je gewoon de was laat, gaat het helemaal langzaam. Dus we laten onze leider eventjes rusten. Hoe zit het de rest van? Ik kijk dat een balk is vol. Want als die balk leeg is, dan is het gatje zin dood. En dat is juist. Nou, ze hebben elke dag hetzelfde pakje aan, behalve als slapen gaan en zwemmen gaan. Ik heb geen interesse in de welkomstwagen. Dus we gaan even de deur sowieso niet betreden. Buren niet toegestaan. Zo. Want het is een geheime gilde en je kan niet zomaar binnenkomen tenzij je in je oor gefluisterd wordt dat je nog niet lid bent, maar dat ze je naam hebben opgeschreven. En mogelijk een uitnodiging krijgen, maar er zal nooit uitnodiging verstuurd worden. Want dat wil ik al zeggen, ik houd bij 4 en niet bij 30. Wat is dit? Sla aan de haak. Ook een kinderbed, slaapplek. Dat zou ik hier toch weer afwegen. Zo. Ik kan al later. No way. No way. Zo. Ook weg. Ik heb alle packs, et cetera, dus maar wasmachines, nee. De grootste brandveroorzakers die er zijn. Een douche. Dat is wel leuk, in het Engels mag je dat niet zeggen, want die douches zijn smeerlappen. waarom kan hier geen douche? Oh, een deur. Oh, wacht, hier. Hier, jo, pak. Oh, is het de verkeerde. Mijn sims kijken graag in de spiegel als ze staan te douchen. Zo. Het zijn vampieren namelijk. En als je nou een tanden poetsen en je kijkt zelf in de spiegel, dan zie je alleen de tandpasta in de borstel heen en weer gaan. Je ziet helemaal voor de rest hier niks, omdat een vampier geen spiegelbeeld heeft. Daar hebben ze goed aan gedacht. Alleen, behalve een vampier kan ook niet tegen rozen. En je kan in een romantische sfeer kan je ze rozen geven. Dat is ook een killer voor een vampier. Als je me niet gelooft, kijk maar naar Bram Stoker's Dracula. Of, hoe heet die andere film ook alweer? Je hebt deel 1 en deel 2. Dan heb je Regina. Dat is een vampier en die bijt hem ook. Dat ze bezoekt hem op zijn kamer en dan wak, wordt hij gebeten. Daarom heb ik een vampier die Regina heet, die is daarop afgeleid. Zo'n stoot mocht mij ook wel bij, hoor. Dat dacht ik nog toen ik die film zag. Je is van, kom maar binnen, bijt me maar, we gaan lol hebben. Ah, weet je, hoe heet die film ook alweer? Een hele tijd geleden dat ik hem gezien heb, echt. Ik denk rond 2000. Of zelfs in de 90 jaren was het zelfs. Zo. Hoe is het met jou? Oh, wat gaat het lang. Ik ga je even helpen, want het duurt te lang. Zo. Hongerwakker. Poink. Poink. Winter is voorbij. Oh, ik wou net zo'n stilletje keer stoppen. Dan ga je er vanzelf uit. En altijd met die episode. Dus gaan ze ook liggen. Nou, je mag geschakeld. Maar ik wil even weten. Settings. Dat is Emerald. Carnelian. Ruby. Dissolve Cult. Nee. Zet als Ruby Bank. Ja.
Oké, ken ik jullie al? Nou, cold mode. Wat heb jij allemaal eigenlijk? Settings. Zet als Emerald Rank. Zou u zich willen daarom laat ik ze ook genieten van een ander drink, want anders veranderen zou jij moet ook veranderen trouwens. Van bier luisteren voor hem. Nee, je niet je duistere vorm, hè? Van bier duistere vorm verbergen. Outfit wijzigen. Poink. Who is the leader of the rank? Zo. Jou heb ik gehad. Jou. Je zit toch al. Become a recruit. Ja. Get accepted into the cult. Oh! Nee. Hé, hey, waarom kan ik ze niet accepteren? Dat heb ik toch gedaan? Ja, ik heb ze allemaal geaccepteerd. Even checken. Get accepted, yes. Jij niet, maar jij bent ook geaccepteerd. Jij bent ook geaccepteerd. Ja, oké, okay, nee. Zo. En dan ga jij. Hé? Zo is gekoeld. Oh, moet het zo? Ik dacht dat het met accepten te maken had. Nee, ik moet acties hebben. Zo werkt dat. Jij? Oh nee, maar jij bent Cornelia, oké. Okay. Dat is het dus. Jij? Het is gekroet. De website legt helemaal heel grotendeels uit de site.
Hoeveel boeken hebben we nodig? Zo. En zij hebben dat ze divine leader wil worden. Je hebt geen plezier. Nou, ga tv kijken. Ga naar de huidige film kijken. Misschien dat je plezier krijgt. Nou, deze twee boeien me totaal nooit. Deze wel. Want als je te vaak in je broek plast bijvoorbeeld, kunnen ze doodgaan aan schaamte. Als ze dorstig zijn, gaan ze niet dood. Dat vind ik zielig. En als deze leger het leeg gaat, dan is je vampier dood. Dus ja. Dat willen we ook. Ze hebben wel minder dingen dan een normaal NCP'er, want die hebben twee meer. Want die hebben slaap en wc. Zij niet. Ze hebben wel hygiëne. Dat wel. Nou, wat ik als dit huis heb ik van de galerij gedownload. Vis kopen. Volledig vullen met vis. Oh, kijk, zo. En waar zitten ze te schaken? Ik ga er geen LP van maken. Ik weet niet of ik dat gezegd heb, maar ik wil alleen even laten zien dat die mot er is. En wat ik zeg, ik zal beneden in de comments downloaden waar ik hem kan downloaden. Het is een Patreon-link, alleen je hoeft geen lid te worden. Ze vragen wel of je lid wil worden, maar het hoeft niet. Je kan hem gewoon downloaden. Als het goed is, heb ik ook dat ik een pentagram kan maken. Even een mooi stukje eruit zoeken. Nee. Hey. Hoe werkt dat? Hey. Nou ja, dan moet ik zelf nog even uitzoeken. Dan heb ik dat weer van een andere add-on gedownload. Met wikken artikelen, heksartikelen, etc. Waar staan die eigenlijk hierbij? En zoals ik al gezegd heb, ik ben geen kinder. Ja, hier. Witch. Ah, mijn hoort. Yeah. Ja, hier ik heb. Het is wel een huis met weinig ruimte, moet ik eerlijk bekennen. Oh, wacht, ik heb een kamer vrijgemaakt, toch? Ik ga boven.
Hey, Spikkie. Wie jongen. Dat laten zetten. Vijzen. Ogen. Rittend. Dragon scales. Aha, dus daar kan je een sim van porselein bij maken. Nou, vat ik hem. Ik had die fase had ik al een keer in een beeld gebouwd. En uiteindelijk kon ik mensen van porselein maken, omdat ik haar van porselein had gemaakt. Dat kreeg ze een skill, dat ze andere mensen. Dus heb ik, iedere town die bijna heb ik in porselein veranderd. Maar. Is er misschien een optie vrijgekomen? Waar ben ik een keer? Hey. Is er misschien een optie vrijgekomen? Dus ik ben zo'n luie zondag. Nee, dat is het niet. Nee, hey. Oh, hier was die kamer. Die muur gaan we ook even beplakken. Echt met het koude genoeg. Ah, stom. Nou, het is wat ik zeg, ik moet zelf nog veel leren van over deze mod, hoe alles in zijn werk gaat. Maar ja, dat vind ik altijd wel leuk om te doen. Ik hoop dat je net een leuke video vond. Ik hoop je in de volgende video terug te zien. Doei doei!